rustig. Oh, rustig. Oh, die gaat mis. Goed of te zweer? Zeg wat in mijn kroorden dan? Ja, die gaat op de school. Dit stukje hier. Zo. Nou, daar gaat hij. Ik is er net opleunen, denk ik wel, hè? Goed, denk ik. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Sake Thomas had een voetbalwedstrijd. Jelke gaat mij, ik deze keer net. Vind ik wel een beetje jammer. Maar het is er 4 uur. Jesse keer voor de eerste keer meend worden. Dus dat wil ik even. Ik wil even in de tuin wandelen. Want ons ben je wedden helemaal aan de kwijt. Dus ja, keuzes. Deze keer gaat Jelke mijn oor en ik bij mij. Ja, ik zet spullen even in de auto smieten. Alles is verder klaar. Dus aan eerst een bakje koffie in de westen. En dan zal ik mij de hand minder. Voor het eerst dus nieuwe varske gas meenemen. En ik ga het, hoe vaker het minst, hoe meer het verdubbeling gaat, dan wordt het heel iets dichter. Ik laat het je hem wel even zien. Het is nu nog wel heel iepen. Dus laat ik hem zo even eerst dit even erin. Want als je het just, dan is het al wel heel heeg, maar nog net heel dicht. Dus ja, en hoe vaker het minst, hoe dichter het wordt. Dus het was nog een beetje droeg, het is nog wat wierd. Dus ik doe rustig gewoon een bakje koffie bij je en dan aan meer. Ik ben heel benieuwd. Wat de meer is. Wat er meer er is, dat is ook nog de vraag natuurlijk. Als het hier van de man van Scheid mij had. Oh, dan ben ik eerlijk vrij, dan ging ik naar het voetballen. Maar ja, ik wil wel heel graag even meer. Hè? Dus ja, lekker in de tuin wandelen. Ze zei dat na je week weer echt begint te spelen en meer waar. Dus wie moet het er nog even van nemen. En ja, uiteindelijk wil ik nog hier wat rubberen tegeltjes omheen halen en nog een zonbakje. Dus even zien hoe ver we komen met alles. Zo mooi bij het van de winter alles klaar is. En wie moet ik nog alle tegels voegen, jongens. Dus wie bent er nog net? Wie bent heel in op paard, maar wie bent er nog net? Maar eerst starten we worst, ja. Bakje koffie, Piet de Boer. Als we zijn te voetbal in zaken, tje waar maak je hem uit? Dragster Boys. Dragster Boys. En wat denk je dat het wordt? 8-0 voor Rus. 8-0, dat is wel heel extreem. Nou, daar hou ik niet hoor. Leuk man. Wat een boerenvoetbal, hè? Ja, dus het is op Grutfield. Ja. En de punten tellen ook echt mee, hè? Ja, nou... Vorig jaar dan staan er net in, echt eerst of tweede, dan weer gewoon voor de leuk. Maar nu is het wat echt. Dat is ook wel leuk, hè? Ik denk dat 8-0 voor Rus. 8-0 zei er jou. Dat denk ik niet. Dragster Boys is ook niet goed, maar. Wat denk je, Famke, dat het wordt? Gaat zaken winnen of verliezen? Hij zaak niemand winnen. En met zaak ik scoren? Ja. Volle. Hoe volle moet ze winnen? Nee, ja, mag het 2-0, 1-0, 2-4, 4 de hem verlen, hè? 4-12. Zeg maar eens. 100. 100. Nou, dan maak je me nou die kant wel op, hé. Nou, we gaan een stukje proberen, maar ja, nee, het maakt toch nog maar net. We krijgen sporen in gas. Dus we doen het oors, we menen het nog net. Maar we doen er ook wel wat bemesting in dat het nog wel wat groeit. Maar het kan nog net. Maar dan hebben we voort sporen erin. Hier. En hier. Dus wie dwar het net aan. Dus helaas pindakaas. Ik breng de meermachine weer om en dan hoor ik maar. Het is niet los. Nou ja, en omdat dat dus nou nog even net kan, dacht ik van wat kan ik dan even doen? Want ik wil me wel even nuttig meidje. Maar ik dacht ik wil vast even de zonbak uitpakken. Ik denk net dat ik hem in elkaar zetten kan. Dus handig ben ik daar net bij. Maar alles even uitpakken en kleel is en dan kan ik dat aan en met jou in elkaar zetten. Dus ik denk dat de band het wel leuk vindt, een zonbakje. Die hadden altijd heel graag een zonbak. We gaan nou eens een zonbak gewoon, dus dat is wel leuk. Hier zit je. Even zien hoe zwier het is. Shit, dit is hem. Maar een iets keukentje erbij. Ik kan nog een kraan op ons sluiten, dan kan de bed eruit komen. Dat is op zich ook weinig. En Jelke zoekt er nog een soort van klep bij mij. Het zit direct tegen, zeg maar. Korte keutels en dat soort dingen. Dus ja. Ik zou zeggen, ik dat ding daar krijgen en alles wat uitpakken. En ik heb die misschien die in elkaar zetten.
donker was. Waar je dat dacht? Oh, een beetje draaien. Maar die elke aan maar wat stieven draaien. Die is krijg wat sterker, maar het begint er. Nou jongens, nergens net om, maar dit had ik van mezelf ook niet verwacht. Maar eens even zien. Ik zal alles nog eens een beetje wat strakker omdraaien. En dan was je elkaar ook nog mee, maar ik ga de basis in er. Ja, valt me niks van mezelf hoor. Ik zit nog even naar ietsje verder alweer. Sure eens even jongens. En dan komt op die andere kant nog het waterbakje en het... Het is best een groot Ja, doe maar alles nog even wat omdraaien. Ik ben net heel sterk, maar ik ga van mij al heel wat van minder aan, vond ik zelf. Zie, dan komt dat stuk komt daar op die hoeken. Ja. Ik En dat plantje dan? die komt die met je. Hier en dan kist die planken erop zetten, zeg maar. Dat is ook weer voor een bakje, de kist het watergoed inzetten. Oh, zo. Als ik voor een soort berging. Oh, die komt er heel op te staan. Ja. Ja. Als jullie maar nog even erin scrollen. Maar dat mag toe en dat ik denk dat sterk genoeg voor. Ik ben heel eind, toch? Ja, die is best wel groot. Ik dacht dat het lid zo weer zo. Ah nee, ik hier wel ongeveer 13 hollen. Mooi grote, jullie? In het gerstensteen. Ja, komt naast En daar komt de dan trampoline. zo'n nog in. In, komt zo'n in. Ja. Ja. Maar zaken. Van de morgen zeiden ze toen, we gaan denk ik winnen met 8-0. Maar het is krek wat ons omgingen, hè? 08 Flem. 0-8 verlem, pot verdikker. Hoe koe dit? 16. Weet ik niet. Wie ze te goed? Ze wie wel goed, ja. Ja. Beter als huis. En voor mij wie dit echt een team die stiert echt op 3 hier mij ook wel. Ja. Nou, daar balen ze wel even wat van, denk ik. Ja. Ja. Ja, bij een speeltje dan kun je het verliezen, hè? Ze speelden echt al heel lang voor mij ook wel van mij. Want ze wisten echt precies wat ze mij ook wat waan moesten. En zo. Nou ja, weet hem ik weer op trainen moeten dus nou. Zie dat van deze net is. Wat vies er van? Hier hast dan aan een bed. Je stikt nog spul in hier dan? Ik sta mooi met bordje en een kraantje komt er nog op. Dan heb je nog een kraantje. Komt hier nog een kraantje in, zo. Daar kan ik thuis lang op. Kan hem thuisslangen op, ja? Dat is wel leuk, toch? Oh ja, lekkere tost gewoon en een omeletje. En Jelke moest nog correct even de tent opbouwen, dus met één op heidwartje. Dus ik zei, dan kon ik even wat vlagjes checken. En de band kreeg hem in de rustzak, had natuurlijk druk voetballen. Dus maar die kreeg even een game, Ildo even op tablet. Weer nog even een chill momentje. En ik geef aan, fanatiek verder maar uw zonbak. Want die zul je het kleren, net Ildo. Wie gaan je het in die mooie zonbak van die, toch? Juist. Eerst even dit oprijden, even vlagjes checken en dan aan we bezig met de zonbak. Wat zei je? Hoe laat komt het zo naar pakken? Had we zo'n achter op het hier, hè? Als hij de zonbak aan nog even de lijst schroefjes vast doet, dan zetten we de zonbak op het goede plak. Doen we er even een doek onder, anti-worteldoek. En dan hebben we mij de krorenzoon op. Kun je toch wel helpen om het erin te scheppen? Mijn kroon, hè? Ja, die kroren. En mem gaan grote kroren. Door. Ja? Zo door. Ja, jongens, ik wil dan het kleren. Ze bordje er nou al mee, hè? Dit is wel een grappig zonbakje, toch? Een zonbak. Oh, die van mij pak ik een pandje. Ik kan die wel op een pannen lezen. Je pandjes. Alsjeblieft. Je pandjes. Waarom niet? Tje, ik krijg een aai. Ik krijg een eiken, hé. Tje. Ja. Dankjewel. Oké, pak maar een padje van daar. Ja. Hier is de McDonald's. Oh, dit is de McDonald's. Lekker, man. Heerlijk. Als ik dit even nog niet van het lezen, want je zal je schroeven niet. Dit is mijn yield. Oh, mag ik even die betalen? Hoe duur is mijn eiken? 1 euro? Nee, 3. Oh, 3 euro. 1, 2, 3 euro. Nog een. Jochen, dat hakt net. Oké, dan. Savolle? 4 euro is dit. Alsjeblieft. Nou, ik geloof dat dit wel een succes is. Krijg wel. Nou nog zo'n erin. Oh, lekker man. Lekker eten. Hiek het wat goed taret? Ja, dat is een best. Valt hij niks aan, hè? Was het boekje even hangen? Iets. Nou, van hoe snel verder mast? Of wist het wel? Nee. Pak hem even. Miauw, miauw, miauw. Waar miauwtjes, hè? Waar miauwtjes, hè? Hallo, ze is toen in de zonbak, poes. Maar is er net in poepen, hè? Je mag net in de zonbak poepen, hè? Dat doet ze nooit. Oh, dat is ze nooit. Deze poes poept nooit. Zo. Maar dat doet ze nooit. Oh, gelukkig. Zal ik een kroon met zon ophalen en wat anti-wappeldoek? Ja,
Anti-wattendoek is? Mijn wie wijn. En wie gaat anti-wattendoek? Ja, maar. Ja, maar dit eronder, hè jongens. Ja, ik kan dan de zon eraan hoe we heen. Breng maar bij jou mee, Elke. Ho, rustig. Ho, rustig. Ho, ik ook mes. Ja. Ja. Nou, ga ik achter je man. Gaan we naar de grote zonbeeld. En ik met maar een orenkroren had, denk Famke. Of ken je wel zon in? Nee, even ruilen. Pas net hierin. Ja. Nou, schept maar zon erin. Dat ken je wel. Nou, zij is maar, als het tante te zwier. Hoe gaat het met je? Ga je mee genoeg? Nee. Wil je nog maar zo winnen? Oh, je maakt voort van me? Zeg maar, is dit feestje. Doe je skontjes maar aan? Dan rennen we naar je... Oh, met chips. We hebben aandacht wat meer zo'n op, jullie. Dus dan smeten we dus hierin. Zo, neem ik die mee. Maar iemand voelen. Wat er meer in? Ze nemen wat meer. Maar ik net de sfeer. Ja. Probeer eens, hoeveel het zo? Tel hem eens even. Wil sfeer, denk? Ja. Nog eens. Goed of de sfeer? Ja. Zeg wat in mijn kroorden doen? Zo, heel goed trekt net. Heel maar een iets beetje zo. Goed zo, maar dat best allemachtig. Het ligt wel wedstrijd. Oh, dan maak ik wat planga's. Zo, stiert de eerste lading zo'n kleer. En dan wil ik hem daar aan de achterkant halen. Dan zien hoe wat precies, maar dat mag goed komen. Hoe gaat het hier? Wat? Tje. Hatsé. Hoe komt het, Hilde? Komt het wel goed? Ja? Let maar even lezen, lieve schatje. Aan de vingers eronder, ja? Nou, ga ik nog wel. Oké, hij te mem die kon even erheen brengen. Is hij zwier? Aldere macht. Oh, zo zwier en zo sterk ben je, hè? Ja, maar is hij zwier? Nee, dat is het. Hoe gaat het met Hilda? Valt me net zo goed. Ik dacht aan maar die komt van die daar, gewoon, denk ik, ja? Zo. Dit? Ja, denk ik. Maar ik eerst even zien, hè? Dan moest je Steve zien omgaan. Nou, nee, ja, weet ik net. Heel medica ertussen. Oh ja, dit is wel zwier van je. Ja, dat is wel aardig. Lukt dan net. Let heel dat er maar uitscappen zaken, vindt ze wel leuk. Oh, ja, hier gaat wat scoop. Dit stukje en dan. En dan even vast. Zo. Nou, daar gaat hij. Oeh, ik kan er net opleunen, denk ik, ja. Goed, denk ik erop. Is dit in zonbak? Cool. Het is niet zo bang. Nou, en wat vies ervan? Is mooi? Is mooi, ja? En wat zit hier al bij? Een kraantje en een keukentje. Maar daar mag nog wel. Daar was het water in, ja. Dan kan een keer, dat we nou het net, maar dan kun je hier een slang aan. Maar dat doen we nooit net. Maar wil je wel een beetje water hierin zitten? Dat kan wel. Hoe is dat? Nee, hoeft net, een keer. Ja, maar had ik wel een beetje haar nog. Nou wel klaar. Maar doe maar even eten sieren. En dan breng ik het aan. Dan brengt ze het aan. Dat vind ik een goed idee. Nou jongens, super. Nou jongens, hele dag ontbeulen geweest, maar het resultaat maar wezen. Bentjes een mooi boatje. En ik vind ook wel even een frisje verzinnen. Iedere boat het wel. Van nou succes. Vond het nou leuker? Abo. Zetten. Dat is ook oké. En vind je het net het chill op te downloaden van die tablet of telefoon? Want? Want nog een. Onze night vlog. Hey hoi.